Dit programma werd mij mogelijk maken door Grinsma Fashion Plaza, Cars Fashion, SML Stoeten Motorjacht en Lemmer en wetterspotbedrijf Turfskip. Het is bier in, hij zei het in elk geval. Een wat? Een onnozele? Simpele? Du hast mij 20 jaar lang min maken, lieds houden. Ik ga voor alles die was zo saai. En dat is nou voorbij. Hey. Hoi. Ja, knik het huisvrouwtje. En dat zei hij ook. Ja? Muzieklustje? Ja, alsjeblieft. Die. Ik jas ze nog steeds. Het komt wel goed, Remco. Tuurlijk net, dat jas toch wel. Als ze Koen en meer aardig vinden, waarom binnen ze dan trouwd? Dat weet ik niet. Misschien is het wel heel moeilijk om dat van tevoren te weten. Sure. Zojuist maar niet. En wat woest er met waan? Zeg nou wel. Als je het net binnenkist, dan begint je voor te dreigen. Du bist een dictator. Nou, dan donders toch op met die sukkel van Dijk. Dan moest ik net bij mij om te komen. Net bij mij om te komen. Dan donders toch op met die sukkel van Dijk. Sukkel. Toch met Sarajo. Is het jaloers op Icaros? Een mietjesmuziek, dat is het. Ik ben En nou dan? Ik ben net. Dus mij is daarna voortgaan. Van de morgen wie ze er wel weg. Zou het ook net, jongen? Misschien komt het wel begoord. Ik ben nou uit met mijn week was ruzie. Maar net zo. Dus wie krijgt dat? Nou ja, ik wist het ook al hier net. Dus hij het ook net, denk ik. Maar misschien had het wel geholpen en begrip ons ook naar bed. Zo klonk het ons net. Nou, straks is het weer een stuk beter dat wij weer om binnen. En maakt je werk gewoon een leuke weekend van.
Hey, wijs op reis, les 1. Sokken. Alle dagen pisken. Krijg je geen zwit voor. Het was kapot. Rijken daar poetsen. Goed in die hoekjes, hè? Oh, boesdoekjes. Heel belangrijk vanzelfs. Kijk, ik als sleepdoekje broeken. Hey, hast wel sleeppiltjes van mij Mike kregen, of net? Hé, Mike, even rustig. Het is wel het vriendje van de lekkerste chick van de klas. Timmy, vriendje netje. Ik ben lekker happy single. Oh my god. Is het mij? Welkom alweer, ik ben Lieke. Ik ben Jimcel-instructrice van deze week. De koffieelisten, die hingen daar in de keuken. Onderling mij hem vanzelfs nog ruilen. En dan nou de lang verwachte indeling van de sleepserum. Thomas, Fabian, Rutger, Liewe, Michael, Gerard, Jeroen, Anthony. De jonge Seel, Jimmeijen aan zijn rugs. Mara, Nienke, Lisa, Yildau, Priscilla en Kaya. Jimmeijen... Het goed is Trojan dat Kaya van Simmer verhuizen is. Oké. Kaya is er net. Jimmeijen aan zijn links. Alle dagen als Jim van bed al komen, dan controleren wij de sleepseon. Dus zorg ervoor dat je hem spullen alleer netjes achterlitten. 's Nachts mag je hem net meer van je kamer aan. Behalve om even naar de wc te gaan, maar je komt net koers sleepseon. Nou, dan heb ik blavelsteken. Dan hij hem nou alleer een jel uren de tijd om je hem zelfs te installeren. Maar ik wil je hem alleer om 12 uur boeten bij de bootjesjam. Hey, ik zoek boven. Ga jou niet helpen. Ik sliep op. Kom, we gaan op foto. Oh, leuk. Oh. Kom, ladies. Oh, Joldo, die man zegt op Facebook. Ja, ik zet hem erop. Ja? Ja. Cool. Dank hè. Rod Stewart? Kist door dat? Dat is wel wat. Ah, klassieker, hè? Zeker. Mest, Giek en het grutsiel dus. En het grutsiel, dat wordt die model houden, toch die dwarsletter daarboven. Dat is de gaffel. Jee, moeilijk, hè? Mike, had hier de gaffel, joh. Dan hebben we hier voorop het lietse ziel, dat is de fok. De fok mag dus nooit loslitten. Juffie. Sorry, wat wie jouw naam ik alweer? Lieke. Juf Lieke. Had ik nou de fuck vast daar, hè? En ik wil ruilen, maar je zegt ik dan fuck jou? Goed. Grutsiel en de fok, dat wordt dus vasthouden met een touw. En het touw dat je het een scoort. Scoort, maar is nooit loslitten. Maar is toch wel bij mij op scoort zitten hier, dat weet ik nooit wel. Dan hebben we nog de reven. Oeps. Maar die broeken we alleen nog maar middenbaar. die vindt ze leuk Dus maken? die broeken we je het net. Maar dat is serieus. Zal ik de vak doen? Ja, is prima. Ah, maar wel wat strakker. Ja, net te strak en het krek net klapperen. En waarom is dat zo? Dan stiert het zo bol mogelijk en dan vangt ze volle mogelijk in.
Doen we dat maar uit Greta Sieling? En dat komt aan zijn pas als we op Iepen met er binnen. Zo? Maar strak op. Klap. En die van Dijk. Nou ja, misschien niet. Al lang? Al een peer hier. Maar strak weer. Maar ik wil aan zijn orenbolletkeepje in 16 kwadraat. Dan kan ik weer eens wedstrijd zien. Maar die bent duur. Wat daar een workers hier, om wat bij te verdienen. Ja, maar wit. Doe maar helemaal strak. Workers hier al lang? Nee. Ik ben met mijn studie begonnen. En ik heb de band. Speelst je in een band? Ja, in een coverbandje. Jongen. Vooral in het weekend. Feesten. Verzin ik wat bij. Ah, zo. Op het wettersite iedereen hoort zoeken. Tja, dat dacht ik. En wij heb ik een band, Icaros. Echt? Ja, en we maken eigen muziek. Te gek. Doe me wat losser. Hé, daar wil ik wel eens wat van jaren. Ach. Hoi. Moet een beetje opletten, bloeien, Rutje. Trek naar in de klas en nou de grutste bek van iedereen. Eik, Nou is het vlot maar in oordeel. man gewoon, hè. En de bakken zitten overal. En mij herinnert trouwens ik. Wend er maar om. Net zoals er wel vaak mama uit op zijn kap, of nee? Ik loek me er gewoon niks van om. Dat is het allerbeste. Dit is trouwens ook mijn eerste weekend. Net vierde vertellen, hè? Hey. Hi. Hoe gaat het? Met Sion? Ja, wel goed. Hoezo? Best maar in gedachten. Gewoon. Ik vond het wel leuk. Do? Wat is er? Niks. Wat eten we? Hoi. Zullen we straks een speel? Hebben jullie een jongenskamer? Best.
Zo, zelfs opscheppen, jongens. Nou, Mike. Kom even. Ja, op. Michael! Dat doorstuur ik net. Mike, scamidi. Je is net leuk. Je is een beetje teleurgesteld. Op voorzichtig, hè? Maak een saus game. Zul jij maar opscheppen? Nee. Komt Hildo net? Dat drukt mij oorzakend, denk ik. En dit is Jelle. I wanna live, I wanna give. I've been a miner for a heart of gold. It's these expressions I never give that keeps me searching for a heart of gold. Is het een mooi jongen? Vet. Ja, het vind ik echt goed. Nou ja, en meer weet ik eigenlijk net. Ze dienen altijd wel eens wat lullig om tafel is, zeg maar. Echt ruzie. Net dat ik weet. Nou, misschien komt het wel weer goed. Denk je dat? Denk je het over net? Natuurlijk net. Je mem is gewoon verliefd op een mooie man. Die klampt daar aan vast. Dat zeg je dat bij vrouwen. Maar is net met de keren. Wat net? Zeg je dat soms altijd bij grote meisjes. Ze trouwen. Doch hield hij minder aardig in elkaar. Ja. En dan komt ze een oortje in. En dan gaan ze weer uit elkaar. Zeg je dat? Nu zei hij met mij. Binnen die skiën? Oh. Ja, heel lang niet nog. Toen ik in groep 5 zie het. Precies hetzelfde verhaal. Hoe? U zei het weer een lul. Altijd aan het werk, nooit thuis. En altijd thuis wie dan die er niks en zei er niks. Het was er nooit mee, wie nooit aardig, ik net zoals met hem. En toen kwamen ze met mijn oortje in. Zij is hier. En die man is nou niet heid. Nee. Nee, die week zijn we voort. Die is een lul. Nee, is met ons nou al innig. Ja, bij mij dan. Wist er enigst bij? Nee, wie maar weer. Ik heb nog 3 broers. Maar die wenen met thuis, hè. Daar heb ik net zo'n les van. Kom je even omklaaien, hè? Oké, ik ga al. Het liet je blijven in mijn lijfhuis. I've been roaming around, always looking down, and all I see faces, feel the places I can't read. You know that I can use somebody. Vrijgezel. Jezus, schat, wat is er gebeurd? Hoi, ietsje. Nou, wij binnen skiën. Nog net officieel, maar dat komt wel. Hoe nou? Tja, new lover. Oh my god, Do? Ja, echt. Hij begreep mij en is leer van mij. Oh, verliefd. Yes. I've been to Hollywood, I've been to Redwood.
Across the ocean for a heart of gold. I've been in my mind, it's such a fine line that keeps me searching for a heart of gold. Hey, kutge. Maak net zo raar, hè? Die jongen had het als vliegen nog. Hele dag een beetje achter je vlieg aan rennen. Ja, lekker likken. Huh? Denk ik maar net dat je hem hele week verpest te kennen. Stelt je te bakken, maar die rotgrappen van je. Oeh, Rutje. Kerstverzinnig eindje, toch? Nee, doe normaal, man. En sinds mijn naam gewoon, ja. Dus donners er lekker op. Wat zou hij nou, jonkje? Moeten wij het ons boek nee noordtikje? Hoe er een kopka, hè? Hey, Mike, rustig even. Hè. Hey. Ik denk dat er een beetje verliefd is op de zielmeesteres. Of net, Rutje? Hey! Kom nou, man! Sorry, ik weet nou wat er gaat. Doe je dan normaal eens zitten? Het scheelt toch net? Ik zal wel zitten. Zeg, Christen. Joe? Ik ga hem krijgen. Oké. Bist je jaloers? Misschien wel verliefd op die. Zullen we maar eens beiden verder? Maar de schijn wat dus kutger is die tas had, heite? Die is van mij. Is dat een viespeukje? Heb je net geen tocht, jongen? Ik ga vaker naar voor de bijkleerstien en nou is het niet hier. Love you. Oh, ik wist dat we repeteren zo. Nou, dat is net echt een repetitie, hè? Fuck je karas. Waar is dat? Ik denk net precies. Ik zeg hem juist voor het eerst, liep me wel een eigen kerel. Dit programma waard mij mogelijk maken troch Grinsma Fashion Plaza, Cars Fashion, SML Stoeten Motorjachten Lemmer en Wetterspotbedrijf Turfskip.